Welkom, deze aandag is van Deer Run Church in Leamington, Ontario. Ons ziel is om mensen leiden, om Jezus Christus navolgen. We hopen deze aandag wordt je aansporen om Jezus Christus beter navolgen. Gottes Segen. Hallo iedereen, ik hoop je hebt vandaag een goede dag en dat je kan zijn wat God in je leven schaffen deed. Over de nächste paar werk wil ik van Römer kapitel 12, de 12e vers lezen. Ik geloof deze vers is zeer passend voor ons vandaag en in de tijd waar we in leven doen. En in Römer kapitel 12, de 12e vers zegt het zo dit. Ziet vrouw in je hoopning, geduldig wanneer je lijden en onhalend in je bed. Ze willen vandaag besonders zijn de eerste part. Ziet vrouw in je hoopning. So wat meint het wanneer we zeggen we hebben hoopning? Wat is hoopning? Hoopning is verder wat kijken en geloven dat er wat goed uitvallen. Oder we würden kunnen zeggen, we hebben een vertrouwen dat goed het wordt passeren. Wanneer we als Christen kijken verder weg en we zeggen we hebben hoopning, we hebben een vertrouwen dat er wat goed uitvallen, wilt we zijn zeggen dat God wordt het zo een weg aanstaan dat het ten gouden is. En zo'n weg is hoopning verbonden met geloven. Hebreeën kapitel 11, de eerste vers, zegt es dit. De geloven is de gewissheid dat we dat krijgen worden op wat we hopen. En is niet twijfelen aan dat wat we niet zijn. So als een Christ, zijn wat een geloven heeft, zijn wat een vertrouwen heeft aan God. We kijken verder weg en we geloven dat er wat nog beter worden, wils we vertrouwen aan God. En zijn weg hoopning heeft geen kracht wanneer het ohne geloven is. Hoopning heeft geen goede trouws voor ons. Dat kan ons goed troosten wanneer we niet een vertrouwen hebben aan God. We kijken verder weg en wanneer we in een zware tijd zijn, we kijken verder weg in een betere deel, wils we weten God jet verder ons en God is in controle. So ik geloof, wanneer we van hoopning reden doen, er zijn dan vielleicht drie dingen, drie levels te zijn van hoopning, wat ik geloof wichtig is voor ons te verstaan. Eerstlich, de hoopning vangt aan met een wens. We wensen dingen weer beter. We würden zeggen, ik hoop morgen wat beter zijn. En wanneer we zeggen, ik hoop morgen wat beter zijn, wat we zeggen is, ik wens morgen wat beter zijn. En ik geloof dit is een goede weg zum Anfang, wenn wir reden von hoopning. Wil zo zijn deel wanneer we van morgen denken doen, overmorgen, oder dit jaar. En wanneer we worden dat toestoen, krijgen we dat zijn doen. Er is vielleicht niet veel positief wat we würden gaan zijn. Er is niet veel goud wat we geloven wat worden. Aber wenn wir sagen, wir haben eine Hoffnung, morgen wird besser sein, was wir sagen, dann wir merken eine Entscheidung, wir wollen dort, was gut ist, dort, was positiv ist, wir wollen dort lieber foten, als dort, was negativ ist, oder dort, was konartig worden. So viel von uns Leben, das geht viel besser, wenn wir merken eine Entscheidung, wir wollen lieber an das Gute denken, lieber an das Schlechte. Wir wollen lieber an das denken, was kann passieren, was gut ist, lieber is wat slecht is. So ik geloof dit is waar we aanvangen dan met de hoopning. We hopen en we nemen ons ver dat God het wordt passeren. Leven schafft is veel beter wanneer we zo start leven doen. En de tweede part is, we hebben de oorzaak waarom we kan de hoopning hebben voor morgen. We hebben de hoopning voor ons toekomst. We hebben eigen zijn, waar dingen gaan ram gekomen. En wanneer we met oudere mensen reden, dan verken zijn ze, wacht een klein beetje, wordt nog ram komen dat er wat beter is. We hebben een hoopning voor onze toekomst, wilt we gaan zijn, waar slechte tijden, die komen, dat komt nog ram dat er wat beter worden. En ik weet niet hoe je van deel bent, maar vele van ons, we hebben vielleicht een klein beetje hoopning verloren. Onze hoopning, onze uitzicht van onze toekomst is vielleicht niet ganz so positiv als dat maar wir. En dan moeten we terugkijken en zijn, waar is God trouw geweest? Wat hebben we gezien, wat hij in ons leven deed? Waar hij de slechte dingen, de zware tijden draaien deed, zodat het wat beter wordt. En dan wilt we zijn wat God heeft gedaan en wer hij is, we hebben een hoopning dat hij dat wat doen. We kunnen ons zeker zijn dat hij wordt
dat waren zo uitvallen, zo down is dat het uitsteigt. En dan de derde poort van hoopning is een zekerheid. In Hebreeën zeggen we hier dat als je wijsheid, we zijn ons zeker, in Engels zeggen we zijn confident dat het wat rankomt, zodat dat waar goud is. En wanneer de Bibel van hoopning redet, redt het van de zin dit soort hoopning. Dat is niet een hoopning wat bis een wens is, dat is een hoopning wat aan zekerheid gebied is. We zijn ons zeker dat wat nog goud worden. Waarom zijn we ons zeker? Wils we geloven dat God is goud en God heeft alles in controle. Er zijn tijden waar we niet kan zijn, waar dat wat beter worden. Vielleicht, en ik rede niet bloos van COVID, ik geloof velen van ons reden veel te veel van COVID. Ik red van de tijden in ons leven, wat allemaal die zijn, wo dat zit zo, du hast wenig licht voor ons. Dat zit zo aan de, wo allemaal wie zijn, dat wordt niet beter worden. Aber wir haben ein Vertrauen an Gott. Wir sind uns sicher, dass Gott uns gut ist. Wir sind uns sicher, dass Gott hat alles in Kontrolle. Und wir sind uns sicher, dass morgen kann besser sein. Und ein Tag Dinge wollen besser sein, weil Gott uns gut ist. Hoffnung ist dann dort, was uns eine Ursache gibt, zum Wiedergehen. Ein Mensch, der keine Hoffnung hat, woran wird er wieder leben? Woran wird er wieder schaffen? En we weten dat God dreigt ons, God zet wat we doen, en alles wat we hebben, dat wordt God ons verbelonen. So ik wil ons van der moed merken. Wer er verder wegkijken, wer we de weg met hoopning leven, wer we de weg met in ziel leven, wer we in genood leven, wils we weten. We zijn ons zeker. En we kijken verder weg naar de hoopning dat God wat alles neemt wat we doen en dat brukken voor zijn eer en zijn heerlijkheid. 1 Timotheus kapitel 4, de 10e vers zegt dit. Dit is dort, wo ver we arbeiden en streven. En Paulus redt hier van zijn dienststorm. Dort wat hij deed, zijn ministry. Wo ver kan hij schaffen en streven? Wils we onze hoopning op den levenden God gezet hebben, die een heiland voor alle mensen is en besonders voor die door geloven. We hebben hoopning. We kunnen wieder schaffen, we kunnen wieder dienen, we kunnen wieder all soorten dingen aannemen. Wils we hebben een hoopning dat morgen onze toekomst wordt goed zijn. We schaffen wieder, wenn we hebben een levenden God. Der heert verder ons. Dan is het aber wichtig dat we onze hoopning rechte dingen staan doen. Een ding wat ik gleich 2020 heb ons gewezen, is dat, wanneer we worden ons vertrouwen, wanneer we worden onze hoopning in irgendwas zaten, buiten Jezus Christus, we worden hoopning verlieren. Die dingen zijn niet zeker. Wanneer we irgendwas, onze hoopning aan irgendwas stalen doen, wat nicht Gott ist, dat is een beetje als een huisburen en zand. Von der Wasser tijd ze dat fern. Aber wenn der Sturm kommen wird, dus Jesus van reden wird, dann nimmt nicht viel Zeit und dann verfällt das alles. Wir können uns vertrauen nicht sagen an unsere Regierung. Wir können uns nicht vertrauen, unsere Hoffnung sagen, dass sie wollen alles fixen. Ich glaube, das ist ein Ding, was wir sein haben. Die sind nicht einmal zu vertrauen. Wir haben auch gesagt, dass wir uns selbst nicht vertrauen. Dort, was wir können tun. Dort, was wir können schaffen. Dort, was wir können fixen. Dort haben ein Limit. Wir können nicht alles tun. Da sind viele Dinge, die buiten uns Kontrolle sind. Und das bedeutet nicht, was wir kämpfen tun. Das bedeutet nicht, was wir tauben tun. Wir können nichts mehr tun. So, was ist das dann, was uns Hoffnung geben wird? Wir haben eine Hoffnung. Und das ist nicht eine lage Hoffnung, dass Jesus Christus in Kontrolle ist und dass er hat alle Dinge in seinen Händen. Und dann, wie wir Christen sind, wenn Gott dann auf dieser Erde, in dieser Welt, in das Leben, was wir hier haben, wir sterben dann. Wenn Dinge nicht so rankommen, dass es besser werden wird. Wir checken nur Ewigkeit. Und wir weiten, und wir sind uns sicher und wir vertrauen, dass unsere ewige Hoffnung, was in Jesus ist,
die als sicher. Titus Kapitel 2, der 13. Vers steht, woran wir nur diese selbe Hoffnung lehren, dat ons groter Gott en Heiland Jesus Christus in Herrlichkeit kommen wird. Wir lernen diese Hoffnung. Und diese Hoffnung, die weist uns nur der Zeit, wo Jesus wird kommen, er wird in all seine Herrlichkeit kommen. Und dort ist ein Ding, wo wir können uns ganz in Vertrauen sagen. Und dann trägt noch Römer Kapitel 12, der 12. Vers. Wir können dann Frau sein. Wir können uns freuen. Warum? Weil unsere Hoffnung ist sicher. Wir können uns freuen, wenn dort, was Rama uns tauben wird. Wenn wir uns nicht sicher sind. Wenn andere Menschen in der Welt Hoffnung verlieren wird. Wie können wir sicher stehen und uns freuen in Jesus Christus? Du sind so viele Menschen, und vielleicht bist du ein von denen, was Hoffnung hat verloren. Aber wer in Jesus Christus ist, der kann eine Hoffnung haben, nicht bloß für von dir, aber auch für alle Ewigkeit. Das erste Part von Hebräer Kapitel 6, der 19. Vers steht, diese Hoffnung haben wir als eine falschen, sichere Anker für unser Seil. Die Hoffnung, was wir haben, die wird in Jesus Christus ist. Das ist nicht bloß eine Hoffnung, was vielleicht wird so uitkommen, was wir wünschen. Das ist nicht bloß ein Wunsch. Das ist sicher, das ist falsch und das ist in Jesus Christus. Und wieder das ist ein Anker, was wir können uns Seil ansetzen. Sag wel von der schließen mit das. In Hebräer Kapitel 10, der 23. Vers ist das. Weil wir daran festhalten, die Hoffnung zu bekennen, und dort ohne zu zweifeln, wird die dort Versprechen gegeben haben, als treu. Gott ist treu, und weil er treu ist, unsere Hoffnung kann sicher sein. Well, ich wünsche Ihnen einen guten Tag und Gottes Segen.